recording with your film camera now. I will tell you when you can stop recording. In a moment, I will enumerate 5 objects. Then you will hear music for exactly 1 minute, including a countdown of 5 seconds. On the last count, you have to record all the objects in one shot for a few seconds. The 5 objects you have to film are: number 1, a rope with a bow line. Number 2, touw, scissors. schaar, Voetbal. Number 4, 10 red pencils. 10 pennen. Number 5, birthday flags. Your 1 minute starts now. Ik heb ook een rode pen. Maar ik weet niet of het een goede vlag is. Is dat een goede vlag? Ik heb het niet goed verstaan. prima, beste vlag die we hebben. Nee, waar zijn de pennen? Meer pennen? Nog 7 pennen! Gewoon nou even zien wat. De laatste staan mooie pennen zijn. Ja, pennen. Nog 5! Ja, Vlaggen! Countdown! Hierheen! Ja, pen! Schaar! Upload the films to the iScout travel agent. Thank you. Enjoy the rest of iScout. Goed stoppen. Applausje! Oh!